Shit, dit is onze hut. Ik heb zo'n boek in. Is dat wel veilig? Ja, zal ik het even voordoen? Les langs must? Ja. Moeten we achterom? En dan ben we hier. Wat is nou de bedoeling dan, jongens? Oh, dan zagen we al die balken. Dan hel je die balken er netjes van nou. Kunnen die vloer wat dicht maken. Oh, want het is toch net helemaal wetterdicht? Nee, dit met nog een papierplaten op en derde. Gemiddeld komen er ongeveer een 200 à 300 per dag. Sommige kinderen die niet op vakantie kunnen. En ja, voor die kinderen willen we vooral dan nog een leuke week even organiseren. Dat is wel echt een Friesland-fan. Ja. Ja. Hij is echt lezen, jongen. Je is mooi oudje, maar hoe is het warmast? Wij zijn je allemaal in Friesland. Maar mijn mem en mijn zus die hebben niks met Friesland. Die voelt maar niks. Hey, is het derde broek? Het paardenbloed oer. Dit is net weg, jongens. De jeugd heeft eruit nooit een paardenbloed oer. Je hoort het fort stevig in. Ja, baby. Lekker bezig werden met de jeugd, maar tegen waar nog? Ja, het is nou een min, hè? Ja, zeker. Tussen de buiten dan gaat het al gewoon. Maar ja, ze winnen niet in samen poten. En ik zie je alleen maar die laten dat te houden de keer en dan weer niks meer. Ik weet niet meer wat ik doe, waar moet ik nu nou naartoe? Soms loop ik maar te dromen, het is een raadje toe. Mijn leven was naar de maan, meteen toen ik ja zag staan. Wat mij is overkomen, kan ik niet langer aan. Als de dag verdwijnt en de zon weer schijnt, als ik jou zo zie, klinkt een symfonie. En je weet hoeveel ik van je hou. Heel mijn hart staat open voor jou. Als de dag verdwijnt. En dit is mijn flat geweest. Het zou er allemaal niet zo mooi mee wezen. Er staan allemaal dingen in al. Dus jullie hebben je altijd wennen? Ja, dat was een kind, maar ja, maar toen zijn het dan volgezet. Maar toen zo flat was het dus. Nou, wat vind je ervan om te verhuizen? Nou, ik had liever hier gebleven. Want zusters waren zo aardig en ik had een heel geweldige bediening. De kamer alleen dus. En dan krijg je allerlei vriendjes. En omdat ik met die kaar zo goed weg kon komen, reed ik dan vaak heen en terug en zwaai even. En dat gaf je dan weer een blij gevoel. Ja, ik zal ze vreselijk missen, ja. Ja, net leuk. Kun je net mooi verhuizen dan? Nee, er is geen plek in de herberg. Nee, helaas. Ik wil graag wonen, maar nee, net iedereen kan mooi. Ze ben heel lang buis geweest. En dan ineens gaat het al je voet en dan houdt het op en dan... Nou, nu krijg of amputeren ze een voet van je of zo. Ja, zo viel het. Inmiddels de derde groep mag zich verzamelen. Medewerkers Elisabeth en Cornelia. Procent. Mevrouw Ronkema en mevrouw Bijlsma. Ik wens u een goede oversteek toe. Tot straks. Even zwaaien! Doei! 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 Doei!
hem ook gelijk oversteken. Mevrouw Romkema. Ja. Van harte welkom. Welkom. Mooi. Zeker weten. Ook welkom in Adderheen. Heerlijk. Heerlijk. Dat is in elk geval een goed begin. Jammer dat je hem niks krijgen. Dan maken we die kant uit, maar jongens, de boog terug. Oh ja, mooi. Goed erachteruit. Ja. Ja, dat is het eerste wat dan. Dat vind ik knap van mij, Romkema. Hoe is dat? We wachten maar even af waar ze is. Ik bedoel, ze is tussen hier en afdeling 6, daar zit ze ergens. Oh. Dus dit is wel wat een valse start. Ja, humor, hè? Hoe kom ik hier nou weg? Oeh, hoe kom ik hier nou weg? Ze wachten mij op 3. U bent op de verkeerde verdieping. Ja, dat is het. Ze waren filmen en ineens zijn ze weg. Nou. Dan win je er eindelijk. Ja, nou, verloren. Ja. Nou, ik denk, blijf maar rustig. Ik kom vanzelf waar ik wezen moet. Ja. Oh, hier is mijn flat. Prachtig zeg. En wat een boom voor de ramen. Allerast. Ja, dat is... ik vind net zo mooi als dat we thuis waren vroeger. Ja. Hadden we ook nooit gedacht, niet. Dat we nou nog weer zo helemaal weer mooie meubels zouden krijgen. En dat we weer een heel flat kregen. Dat, en op mijn leeftijd dan. Hè. Ja, dat is ongelooflijk. Hè. Daar slaap ik dus, ja. Jongen. Zeg mij benieuwd dat is ook mooi. Oh, heel kledingrecht, dat is ook makkelijk. Nou, ik heb het hier prachtig, dacht ik. Ja, dat komt goed? Ja hoor, komt al goed.